De ondernemersjonde is georganiseerd door de ONOF. En eigenlijk alle ondernemersverenigingen, ondernemers uit de omgeving konden zich daarvoor aanmelden. Liek als de BMW's van de diverse gemeentes. En mij onder haar ze praten over eigenlijk wat kunnen we nou doen om hem te versterken. Onderwijs, overheid, maar ook de ondernemers. Ik ben hier omdat ik als burgemeester van de prachtige gemeente Dongeradeel de gastvrouw mag zijn voor de expo. Die vindt in Dokkum plaats, zoals iedereen weet. En ik ben enorm trots op het feit dat een aantal ondernemers geweldige nek hebben uitgestoken om dit te organiseren. Vanavond is de opening, dus daar ben ik met heel veel plezier bij. Ik ben hier vanavond als voorzitter van MKB Nederland en ik heb net de Handel- en Industrievereniging mogen toespreken. En ik heb daarvoor mocht ik deze expo openen. Geweldig mooi evenement. We hebben hier een gezamenlijke bijeenkomst van de Noordoost-Friese gemeenten. En aangezien ik lid ben van de Handel en Industrie, ben ik hier op uitnodiging. Nou, ik vind het heel interessant om mij een heel paar collega-ondernemers om je kennis te nemen van een heel paar goede informatie die we hier krijgen. Dit staat is het symposium bezig met Lutz Jacobi, Tweede Kamerlid, Niek Geelhoed, Roelof Kuik van Thuiswonen zullen een aantal zaken vertellen. En wat we eigenlijk zien hier is wat hier eigenlijk al hier al gebeurt in de omkrieten. Wat gebeurt er al in Noordoost-Friesland? En eventjes al die negatieve sentimenten aan de kant, even zien van wat is er al en straks gaan we debatteren om te zien hoe we dat nog verder stimuleren kunnen.